dat je kijkt naar een nieuwe video van het leven van Max Verstappen. In deze reeks bespreken we het leven van Max Verstappen en alle aspecten komen aan bod. Waar we de vorige keer een rondleiding kregen door de familie van de Limburger, nemen we je nu mee door de indrukwekkende reeks ex-vriendinnen van de jonge coureur, van zijn eerste liefde tot aan zijn huidige vriendin. Michaela. Soort zoekt soort, zeggen ze wel eens. En dat is in dit geval van Max zijn eerste vriendin helemaal waar. De Zweedse schone Michaela is namelijk net als hij autocoureur. De nu 26-jarige uit Karlstad scheelt maar liefst 4 jaar met Max en neemt deel aan de TCR Scandinavian Tour Car Championship voor de PWR Racing, waar ze al 2 keer won. In 2015 liepen de twee elkaar tegen het lijf op het circuit en vanaf september van dat jaar besloten ze verder te gaan als koppel. Hun relatie hield 2 jaar stand, want in 2017 gingen de twee hun eigen weg. Wat dat voor Michaela betekende weten we niet, maar Max Verstappen sloeg al gauw een nieuwe meid aan de haak. En die nieuwe meid dat kwam in de vorm van de Vlaamse studente Joyce. Hoewel vader Jos altijd heeft ontkend dat zijn zoon alweer met een andere dame bezig was, werden de twee vaak gespot in Limburg. Ook op social media schoof het stel niet onder stoelen of banken dat ze samen waren. De Belgische was naast studenten aan de Universiteit van Leuven ook model. Een relatie, als we dat zo mogen noemen, hield echter niet lang stand. Max ging verder, wederom met een knappe blondine. Van Zweeds naar Vlaams naar Nederlands, want voor de jonge Red Bull-coureur maakt het allemaal niet zoveel uit. Dat blijkt al uit zijn derde liefde, de beautyblogster Roos uit Tilburg. Dat Max hopeloos verliefd was op deze wederom de blonde verschijning, dat is wel duidelijk. Het duurde niet lang voordat ze door hem werd overgevlogen naar zijn appartement in Monaco, waar de blogster gulzige kiekjes schoot van haar bestemming. Ook maakten de twee samen een gezamenlijke foto. Toch wilde de coureur liever niet met de relatie naar buiten treden, want de foto, geplaatst door Roos, werd snel van het internet afgehaald. Autobaan besloot destijds even polshoogte te nemen met de geheimzinnige relatie en belde de blondine op, maar kreeg nog bevestiging, nog ontkenning. Dat zegt wat ons betreft genoeg. Ook Roos werd na een kortstondige scharrel weer ingeruild voor een ander vrouwelijk schoon. Ditmaal was de beurt aan hockeyster Maxime. Die leerde hij kennen in Londen. Ook Maxime werd uitgenodigd in Max's stulpje in Monaco, waar het stel met z'n tweeën oud en nieuw gevierd schijnt te hebben. Geruchten gaan dat de jonge coureur uit Hasselt voor dat afspraakje zelfs een helikopter naar Rotterdam zou hebben gestuurd om haar op te halen. Net als Roos wilde Maxime liever niet uitweiden over de situatie. Duidelijk is dat voor Max en Maxime helaas geen toekomst was weggelegd. De 24-jarige Rotterdamster is momenteel te vinden aan de zijde van NAC-voetballer Piet Kremers. Ex, zul je denken? Nee, Max en zijn vriendin Dilara Sandlik zijn nog steeds samen. Maar juist daarom willen we dit lijstje met haar afsluiten. Na vele scharrels en wat aangepapt met onder andere de 13 jaar oudere skiester Lindsay en Richard Wietschens dochter Joelle, lijkt Max toch echt de waarheid hebben gevonden in zijn Dilara. De niet blonde, maar bruinharige Duitse is wat betreft allure net even iets anders dan de glamoureuze lijst met exen en iets meer op haar privacy gesteld. Zo staat ze op haar Instagram op privé en weten we verder ook vrij weinig over haar. Maar goed, 1 ding is zeker, Max is verliefd. En het lijkt erop dat deze relatie zomaar eens heel erg lang zou kunnen standhouden. Al weet je het bij Max natuurlijk nooit helemaal zeker.